Mans 543 met Nicky Snijder. En bij de Merries Nirvana's Miracle met Marian Hoge. Wij hebben hier vooraan Marian Hoge met Nivera's Miracle. Het paard werd in de competitie voorgesteld door Esme Jansen. Een heel stoer paard. Gewoon met 3 hele goede basisgangen. Het is natuurlijk allemaal even vreemd, allemaal spannend. Andere ruiters erop. Wat meer publiek als gemiddeld. Laten even de ruiters zo een paar rondjes wennen. En dan zit Nicky nu op Mans 543. Werd in de competitie voorgesteld door Iris Wijnstra. De combinatie viel dus zo op. Doordat het paard gewoon een heel mooi beeld geeft van berg op. Er echt in willen klimmen. En dat in al de 3 de basisgangen gewoon met een heel stoer achterbeen. Dus bij de 5-jarigen wordt het niveau alweer iets hoger. We verwachten wel dat ze een stukje schouderbinnenwaarts kunnen lopen. Een klein stukje contragalop graag meenemen. En wat gewoon heel belangrijk is, willen die paarden zich al net iets meer opnemen op het achterbeen. Hoe is het met het schakelvermogen? Dus ik daag Nicky en Marian ook uit om vooral deze dingen te testen bij de ruiters. Of bij de paarden, excuus. De eerste rondjes zijn gemaakt, dus ik ben heel nieuwsgierig naar jullie eerste indruk. Nicky, wat voor gevoel geeft Mans jou? Echt een heel gaaf gevoel. Naar voren blijven denken, het altijd nog harder kunnen, meer schakelvermogen geven. Echt ook bij de les zijn. Ik bedoel, hij loopt hier met een merrie en hij geeft er eigenlijk helemaal niks om. Moesten veel kerels hebben, hè? Wat zei je? Dat moesten veel mannen hebben, hè? Ja. Gewoon met mooie vrouwen in de baan en er toch niet naar kijken. Nou, kijken mag wel. Snoepen dat is wel niet. belangrijk. Maar u hoeft niet overal op te reageren. Marian, 5-jarige Mary. Ja, geeft ook een goed, stabiel gevoel. Kun je alweer merken dat ze natuurlijk alweer dat een jaargang verder is. Dat is ook wel Mary die eraan wil, hè? Ja. Goed stukje. Iris, heb je het gezien? Zo moet het. Sorry Iris hoor, je hebt knap gereden. Kijk, en wat wij als jury belangrijk vinden, we hebben gezien dat Nicky Mans heel goed aan het werk heeft gezeten.
En hij gaat stappen, geeft lange teugel en het paard komt ook meteen naar de ontspanning toe. Stapt heel mooi zuiver weg. Heel belangrijk dat hij omschakeling kan maken. Marianne zien we nu in de galop aan het werk. We zien al dat het paard heel mooi terug kan springen op de achterbeen. Dat is heel mooi, Marianne, hoor. Heel goed, heel goed. Jongens, dit zijn kwaliteiten, daar kan je mee vooruit, hè. Ze zijn nu 5 jaar, maar als je zo terug kan schakelen in de galop, dan durf je ook al even vooruit te kijken naar de proef van volgend jaar. En ja, veel mogelijkheden. Mooi. Goed zo. Moet je opletten, Nicky, dat je zelf voldoende op links blijft zitten. Jij zit zelf iets meer naar rechts. En dan vindt hij het nog even moeilijk genoeg. Marianne, mooie contra. Heel goed. Gaan we zo direct beide nog even een keer een verruiming in de draf laten zien. We zeggen dan even een rondje voor de fokkers, maar we hebben nu veel publiek. Als het publiek enthousiast wordt, mag het meeklappen, hè? Volgens mij is het met deze 2 verantwoord. Even over de diagonaal de ruiters. Ja, deze ruiters kunnen dat hebben, hoor. Mooi. Goed zo, kerel. Dank u wel. Applaus voor deze rit, dacht ik. Mooi voorgesteld, hoor. Nee. Graag gedaan. Zo'n showbank. Bij de 5-jarigen. Bij de hengsten en ruinen Mattie P. van Dulven met Nicky Snijder. En bij de merries Madame SW met Marian Hoge. Goed zo. Goed zo, kerel. Hey. Ja. Wij hebben hier de tweede groep van de 5-jarigen. En dan moet ik zeggen, bij de hengsten ruinen zitten er 3 in de finale, waarvan we zeggen het zijn 3 echt totaal verschillende paarden met verschillende kwaliteiten. Nu zien wij Nicky op Mattie van der Dulven. Een paard wat heel veel schakelvermogen heeft. En wat ons gewoon opviel tijdens de selectiewedstrijden, dat hij qua het sluiten, het terugkomen op het achterbeen eigenlijk ook wel al
boven het niveau van een 5-jarige kan presteren. Dus Nicky, jij, ik zal zeggen, ik weet niet. Iets ook wel. Ik weet niet waar de ruis wegkomt. Gespuis op de lijn. Nicky test het paard alle kanten. Wil hij voorwaarts, wil hij zijwaarts, wil hij terug. Leef je uit. Marjan die rijdt op Madame S.W. Een merrie met heel sterk achterbeen. Heel veel kwaliteit om te kunnen schakelen. Madame S.W. doet haar naam wel eer aan. Het is een merrie met veel karakter. Dus het is ook echt een test van hoe accepteert Madame S.W. Marjan. Maar ik moet zeggen, de eerste indruk, Marjan, is heel goed hoor. Hallo. Ja. Het is heel jammer, maar Nicky heeft ruis op de lijn. Die denkt, ik moet nog een beetje meer impuls. Maar Nicky, als je straks hier vooraan bent, wil jij dan eens even heel hard, luid vertellen wat jouw eerste indruk van Mattie is? Hij voelt dus niet als een Friesaan, meer als een KWPN'er. In het vermogen. Dus Nicky bevestigt een beetje meer wat wij dus ook als juryleden hebben gezien. Hij vindt het dus buitengewoon hoe dit paard al kan sluiten, terug kan komen op het achterbeen. Mooi. Ja, knap gereden Marjan. Goed zo. Marjan, wat vind jij van deze dame? Ja, ik denk dat ze mij wel goed past. Ik hou er wel van. Een beetje pit erin. Ja, dat is een pittige dame, hè? Dame met karakter. Gewoon rustig doorstuderen. Heel knap. Kijk dat je toch, dat is iedere keer weer dat stukje ontspanning weer kan vinden, hè? Mooi gereden, hoor. Even die ontspanning opzoeken, dan aangalopperen. Mooi. Ja. Je zal zo zeggen, Nicky, als jij daar iets buitenbeen bijdrukt, dan kom je zo al een beetje richting een paar sprongetjes arbeidspirouette met de paard. Kijk. Jongens, en dit is echt, gaat al richting ZZ lichtniveau, hè? Knap hoor.
Hij staat nu aan. Maar Jan, jij liet daar toch wel een heel mooi stuk draf zien daar net op die lange zijde, hoor. Zou je dat straks nog eens willen doen? Dat je gewoon in die draf zo wat tempowisselingen laat zien? Dan ook deze merrie, die kan heel gedragen gaan. Kan heel mooi terugsluiten. En dan toch door het lichaam blijven swingen. We zien dat Nicky nu ook heel goed doen. Precies, mooi recht houden. Precies, en dan ook gewoon weer voorwaarts denken. Maar gewoon die schakeling een keer verruimen, een keer een beetje extra terug. Juist. Kijk, we willen daar gewoon een keer aantippen en zeggen even testen hoe ver kan ik terug. Mooi, en dan pakken jullie straks ook gewoon weer even een heerlijke verruiming mee. Mooi. Goed. Een mooie rit hoor, van beide paarden. Heb het publiek het ook een beetje gewaardeerd? Laat jullie maar eens even horen hoor. Goed zo, goed zo. Kijk. Ja, Nicky maakt er nog even, gooit er nog een showrondje achteraan. Kijk, deze die is de hengsten-shows niet gewend, Nicky. Goed zo. Ruiter is heel knap gereden hoor. Ik denk dat jullie zo direct rustig mogen afwerken. Tenzij jullie zeggen, we zijn er nog niet zat van. Dan mag nog een paar rondjes extra hoor. Maar knap gedaan. Ja? Gelukkig. Nou, dat is mooi. Jawel. Ja, het enige wat ik met de... Dankjewel. De laatste groep van de 5-jarigen. Bij de hengsten en ruinen Murk 540. En bij de merries Nienke van der Attersweg met Marian Hoge. Ja, hey. Nou, de laatste groep 5-jarigen. Nicky zit nu op Murk 540. Murk valt op, veel houding. Murk heeft de X-factor. Heeft gewoon 3 hele goede basisgangen.
Werd dus voorgesteld door Franka Loos, maar dat hoeft volgens mij geen introductie meer. Dan zit Marian Hoge op Nienke van Attersweg. Die werd in de selectieproeven voorgesteld door Hamina Halverda. Ook zeker een heel goed paard, maakt veel houding. En tijdens de selectiewedstrijd liet het paard ook zien dat hij goed kon schakelen. En dan ook met name goed terug kan schakelen. Zo, de eerste rondjes zijn gemaakt, Nicky. Ik ben heel nieuwsgierig naar jouw eerste indruk. Ja, dit voelt echt heel goed. Heel makkelijk. Hoe hij hier zo door de baan heen gaat en je echt meeneemt. Mooi. We zien ook gewoon een hele mooie opwaartse galop. Veel schoudervrijheid. Goed, mooie contra. Marjan, op de merrie. Ja, heel fijn. Heel fijn, mooi. Ja, geeft mij een heel goed gevoel. Goed bewerkbaar. Ja, heel goed. Hier kun je de hele dag wel op rijden. Kijk, er zijn toch goede berichten. En dan is het ook weer voor deze twee paarden. Hè? Gewoon goed zuiver stappen, heel consequent uit dat achterbeen. Blijven actief. Kijk, en het is over de galop, hè, wat benoemde. Oh, gaan we weer storen. Ik stoor de hele tijd. Ja, mooi handig opgelost, Marjan. Ja, maar we zien dus aan die galop ook bij de merrie van Marjan, hè, dat heel gemakkelijk zo wat terug kan komen op het achterbeen. Het paard heeft gewoon heel veel afdruk, veel ruimte. En dan moet je daar ook maar mee om kunnen gaan. Hè? Van groots en ruim, dat willen we graag zien, maar het moet gewoon functioneel en bewerkbaar blijven. En ik heb de indruk, Marjan, dat jij daar wel mee overweg kan. Ja, galop is heel fijn. En ook weer een mega verruiming zo van Murk. Zo. Pakt heel veel bodem. Blijft goed opwaarts.
Publiek, als jullie er enthousiast van worden, laat het een keer horen hoor. Ja, dus even kijken, ook even hoe het paard van Marianne erop reageert. Hij gaat in ieder geval wel aan, Marianne. Gaat goed. Zo, ik denk eigenlijk dat de paarden genoeg hebben gedaan. Mits jullie zeggen, wij willen nog wat. Zijn jullie tevreden, ruiters? Ja, ik had hem even uitgezet, want ik stoorde natuurlijk. Ja, precies. Maar zeer tevreden. Natuurlijk Zeer wel tevreden. langer willen rijden, maar ze zijn 5 jaar en ze hebben genoeg laten zien, vind ik. Ja, precies. Om een oordeel te hebben. Weet je, Dat bedoel ik. deze paarden lopen met zoveel energie en jullie hebben getest, maar we moeten er ook zuinig op zijn, want ik denk dat je ook wel het gevoel hebt van hier kan ik wel een uur op rijden. Maar dat doen we niet. Mooi, dank u. Even zo direct een applausje voor deze ruiters, jongens. En de paarden uiteraard. Hou je hem vast? Ja. Of niet? Yes. Doen jullie wel even de buitendeur dicht, dat Nicky er niet met Murk vandoor gaat.